It's D-Dog, the GOAT, the owner of Fashion Finesse, your favorite white boy rapper slash dancer slash entrepreneur, you know what it is. So guys, we're back here with another unboxing for one of our customers. So we got an exclusive Nike AirUptempo available, and we just got it today. We just got the customer's package today. Get ready, get ready. So just beat this quality for a moment. Just take a moment of silence to beat this quality. Then I say today I'm gonna make kak. In other words, I'm gonna make shit today. So if you like what you see here, and then purchase one of any white Air Force One for only $2,000, and you can get this for Zeg aan mijn zin ticket, ga nou op, ik wil empty die clip. Ik sla me die wijn, bro, maar this weekend sta ik een opleiding. Verloor ik mijn rots, bro, ik heb ziet, ook hij was die fan, die wijs ik een bro, like hou mijn soda, Als ik kom en dan schat ik jouw kop af. Zeg maar, hoe kan ik beefs aan mijn scholen? Zoek je ims, wat ik zoek het in dollars. Ja, dus soms is dat week, ik en kom en mijn bro is zo kom als ik weet van ik klok af. Verder mijn broers is vannacht, ik ga, Crazy. Nee, fuck. Well done, guys. Well done. Well done. Well done. Oh, my soda.